Piet Mondriaan, de schilder van de Victory Boogie Woogie. Wat een contrast, hè? Dit is natuurlijk een vroeg werk. En ook nog eens een keer een schilderij wat gemaakt is om zijn rekeningen te betalen. Hè? Er zit heel weinig creativiteit in natuurlijk. Het is in Amsterdam geschilderd, maar zij heeft dus een Friese dracht, want daar komen ze vandaan. Ik heb net weer een stuk schoongemaakt in de zin van het wegnemen van vergeelde vernis. Er is namelijk losse verf in die bruine partijen van die stoel. Daar zijn ook al wat stukjes afgevallen. En dat kun je fixeren. Dat heb ik al gedaan voordat ik begon. Maar ik wilde nu ook die vernis en alle retouches eraf hebben. Om dadelijk, als het helemaal schoon is, dat nog een keer te kunnen doen. Om te zorgen dat ik met die lijm heel diep onder die verf kan komen. En als ik zeker weet dat alles muurvast zit daar, dan ga ik die lacunes opvullen. En dan komt er een vernis op het schilderij waarop ik ga retoucheren. De verhouding tussen die twee personen en de achtergrond, dat weer wordt hersteld. Die hoed van Egbert Cuypers en de Friese muts van Jantje Wiegersma, die had Mondriaan eerst wat groter gemaakt. Toen hij klaar was, dacht hij, dat moet ik een beetje inkorten. En dan gaat hij met de verf van de achtergrond, schildert hij dat dan bij. Hij fine-tuned de vormen van die hoofddeksels. En dat is eigenlijk heel leuk, want dat zie je ook bij Rembrandt en bij Rubens. Dat gemorrel op het einde. Je kijkt dan in de werkvolgorde van de schilder. Maar het geeft ook een bepaalde dynamiek aan het schilderij, gek genoeg. Egbert Cuypers was al dood, zij leefde nog, maar er was een foto van dit stel. En daar is zij, is de aanname, als het ware in gaan zitten. Dus zij heeft wel geposeerd voor Mondriaan. Maar ja, als je dan aan het schoonmaken bent, dan denk je, ja, dat vond ik net wel een beetje ontroerend. Dat dat dezelfde schilder is als Victory Boogie Woogie en al die abstracte schilderijen waar hij zijn tijd vooruit was. Maar ja, die is dus ook gewoon zo begonnen. Ja, wat een zegen voor het Fries Museum dat ze een Mondriaan hebben nu, hè? Met een Friese achtergrond. Dat schilderij krijgt nu echt een nieuwe kans. We gaan echt terug naar de bedoeling van de schilder Piet Mondriaan.